Dit is een goede kwaliteit, zei de man. We zijn met 60 in meegegaan. Ja. Ja, gefeliciteerd. Dank u wel. Ja, geweldig. Grote klasse. Yo. Grote klasse. Alles met elkaar kan heel ook doen. Hé? Ja, geweldig. Ik net verwachten. Maar ja, goed ermee toch. Al 60 jaar is Ritske Hofstede het gezicht van de hindermerken in Boetenpost. Hofstede staat bekend als de man met de blauwe jas en kreeg ter ere van zijn jubileum een nieuwe jas cadeau. In 2001 redde hij op dat de hindermerken van de ondergang. Die had ervoor zorgen dat het al bestaan bleef. In 2001 in die buurt wie een burgemeester hier, die wil alles voort had. En dat woonden we net, daar hebben we dus geprotesteerd. En dat is al hier die burgemeester voort. En toen is al mooi bestaan bleef. Prachtig. Maar zijn 94 jaar is er nog altijd net bij de hindermerken bij te slaan. Zijn geheim? Ik weet hoe een ziekenhuis vrede mee kan roken. Nee, als ik dronk, ja, ik zei koffie en thee, een bier en even, had ik nog nooit gehad. Ik ben altijd sportman, voetballer, wielrenner. Ja, zeg je dat dan? Ik ben echt een dierenman, hè. Ik ga, toen ik begon als kindervakker in 37, week 4, had mijn paken die zei me lid maken en dat wordt nog 90 hier dan. En die lietse knietjes, die vak ik al. Dessen. Even zien, die vak ik al van jongetje 37 al. En ik ga naar een pakenzeter op het hinder, kampioen van Nederland. En hier ik aan kampioen. Maar hier had ik in bladzij 16. Even zien. Ja, zo. Hier staat alles in. Dit is het. Zit ik datum bij. Prachtig mooi. Ik moet je deze jaar uit hebben, niet met die 2 jaar nog. Deze komt uit België bij, maar die is omheen. Dan houdt het op. Want Joop is wel echt een herkenningspunt van Boetenpost, toch? Met die jas aan. Ja, oerhout. En ik schilder heel Nederland. Heer Hofstede, de man met de blauwe jas.